goedemorgen. Het is vrijdag 3 april. Laatste dag alweer van de week. Van de derde week. We hebben nog 2 weken te gaan tot mijn vakantie. Ik wilde even een trucje laten zien. Of een trucje. Een ding laten zien wat ik vaak doe. 'S Ochtends, voordat ik begin, is ik maak een inventarisatie. Wat ik allemaal wil gaan doen vandaag. Ik maak een to-do-lijstje. En dat kan ik dan tijdens de dag afvinken. En sommige dingen die moet ik toch nog doorschuiven naar de volgende dag. En andere dingen die komen er dus bij van de vorige dag. En het ligt een beetje aan de prioriteiten. Mijn to-do-lijstje is voor vandaag is dit. Kijken of je dit zo kan zien. Dus... Zo. Ik heb dus een to-do-lijstje gemaakt. En dat heb ik op mijn kleine tablet. Mijn white electronic paper. En je ziet, ik moet een aantal mentorleerlingen moet ik nog contact mee hebben. Ik moet een schoolexamen maken. Herkansing. Die zijn over 2 weken voor de vakantie net. YouTube clip maken en ik moet wat quizzen, de resultaten van bespreken. Dus op die manier probeer ik een beetje structuur te brengen. Nu die structuur dus ook niet in de vorm van lessen is. Ik probeer die structuur te brengen in mijn dag. En die to-do-lijstjes die helpen. Wie weet is het een tip. Wie weet denk je van, oh, dat is wel handig, dat neem ik ook eens over. Het is goed om 's ochtends dus, vind ik zelf... Even te gaan zitten voordat je aan het werk gaat. Even te gaan zitten met, wat ga ik vandaag doen? Als het één keer op papier staat, of in mijn geval elektronisch papier, dan ga je dat ook sneller doen. Het is een soort van afspraak met jezelf en het is iets minder makkelijk om een afspraak die je met jezelf gemaakt hebt en op papier te hebben staan, om te zeggen, daar heb ik toch geen zin in. Dus een ideetje om toch die vrijdag even door te komen en dan is het weekend. En zondag gaat heel mooi worden. Niet verbranden, ja. Hoewel corona natuurlijk ook gevaarlijk is, is verbranden ook niet goed. Dus als je veel in de zon bent, in de tuin, want je bent natuurlijk niet buiten het huis. Maar als je veel in de zon bent, doe ook vooral zonnebrand op. Want je huidje is nog helemaal niet gewend aan die zon. Succes vandaag en alvast een fijn weekend en we zien elkaar maandag weer.